Alles gaat trouw en het is ja, echt mooi teamwork. Als een soort mensen thuiswerken of vrij binnen, door de sneeuw, ben er ook gewoon beroepen die ook gewoon trouw gaan, liek als een zwaar. Wie zullen zien hoe dat hun aangaat? Nou, dat mij net zo vol. Ik vond het natuurlijk van de morgen was spannend toen ik wakker werd. Ik dacht van, hoe liep het boeten? Maar straks zei wie kennen er in het naar het werk. Dus en ja, het is echt nog wel gezellig. Ja, staat door de sneeuw. Maar ik ben altijd blij dat ik er dan echt weer ben. Dat is Tappie, dat was er alles aan. Ben je er blij op mij? Met die zuster, jawel. Jawel, ik heb zeven als je komt, jongen, knap je zeven op. Is het extra uitdagend mij dit waar? Om hier te komen wel. Ja, wie moet er dan binnen trouw? Dus dat is wel een beetje uitdagend. Maar kleer rustig rijden, dan kom je er wel. Ik dacht wel even, oei, mijn auto is die helemaal niet sneeuw, dus die moest ik eerst uitpakken. Binnen reacties van de bewoners zeg ik, het zijn uitdaging is om hier te komen? Ja, en als ze vreeg je wel meer. Vooral jongens, als we dan jongensdiensten hebben met zo waar, dan kom veilig thuis en kies die net sliepen en nou ja, dat soort dingen. Nou, dit is een mooi gezicht, nou, in de boetentassjoren. Prachtig. Ik hoef het heel net terug, maar ik vind het een heel mooi gezicht. Het personeel maakt er vanzelfs wordt terug. Wat vind je ervan dat ze hier desondanks toch bij jou komen om jou te helpen? Nou, dat vind ik knap. Dit moet van morgen die goed net z'n vier. Maar ja, die mag zo wel terugrijden. Goedemorgen, mevrouw Eijsen. Daar wie ik ook alweer. Ja, laat al je sneeuw boeten. Ik ken altijd nooit sneeuw. Het is mijn mander. Het is echt heel mooi mijn mander van collega's die haar ruilen juist van iemand van 4 komen. Iemand die dichtbij woont, die zei van ik doe het wel even via die. Dus dat is gewoon, dat is heel fijn. Ik gewoon om hier te werken. Juster had ik het er nog met de zuster zo en ik zei, organiseer je maas en net voor jaren mensen hier even een jaloerige boeten. Dat wij wel wat sneeuwballen kennen of zo. Maar dat is er nog net van komen. Maar. Nou, ik had Jan dat heel graag voor. Dus ja, als dat nog staat, dan wil ik dat Joert, mijn naam, paar collega's en mijn Jan best wel even doen. Dus ik zal het straks nog eens een keer vrij, Jan.